Goeiedag, mooi dag om te joggen. Wij zijn bezig om een programma te maken vooruit met de handel. En dat gaat over de centrale as. Ik ben zelf Willem Kooistra, ik ben voorzitter van de ondernemersvereniging Kalmersweg en hij is besteed Bouke Schaarsma als voorzitter van de SOD Dantemerdeel. En together ben we voorzitter van het hele grote evenement. Wat willen we nou doen? We willen hem de komende weken, maanden, inlichtingen aan hoe dat grote evenement ontstaat. En wie had je hem daar eigenlijk al je wel binnen horen bij dit evenement? Ik ben dus Klaas-Jan Sol, ik ben uitvoerder bij BAM Infra. Ik ben uitvoerder op het deel Centrale Aas Noord 3A. Dat is het stuk van de rotonde, turborotonde bij het tuincentrum Westereen tot aan het spoorviaduct. Dat stuk Hawaii. En ik ben dus uitvoerder en ik ben tevens omgevingsmanager voor het aanspreekpunt dus voor de omgeving hier. Nou, wij hebben natuurlijk te doen met bewoners, het tuincentrum, sciencevertier. Ja, daar zijn al mensen die hebben bepaalde belangen, daar moeten wij rekening mee houden. En daar ben ik het aanspreekpunt onder. Dus ik maak met die mensen afspraken wanneer wat wij dwangen. En ja, wij moeten rekening met elkaar houden. Daar gaat het om. De grootste uitdaging voor ons is met name de planning. We hebben steeds maar een jaar om dit werk te realiseren. En dat is vrij krap om dat te realiseren, dit stuk. Nou ja, je zit natuurlijk met bouwtien, settingen, het starten van dekken, daar zit bepaalde uitheringsperiodes in. Ja, daar ga je al rekening mee houden en dat bepaalt dus de planning. Momenteel is het natuurlijk hartstikke mooi waar. We hebben natuurlijk een winterperiode. We hebben gelukkig net volle les van de winter. Maar ja, als je geen winter had, dan heb je een winterperiode in de winter. Zo werkt het toch. En ja, daar heb je wel een beetje les van. Wij gaan rekening te houden met de entree 56 die je nou dwarsdrooswerk in de rent. Wij gaan rekening te houden met de natuur, dus de flora en de fauna. Zeker in de komende periode weer. Dan gaan alle beestjes en de vogeltjes en dat soort dingen, die gaan ze weer in de natuur nestelen. Wij moeten nog een stukje natuurgebied onlezen, daar moeten wij dan rekening mee houden. Tot nu toe lezen wij heel mooie planning op schema. En wij met 30 juni moeten wij ons deel klaar wezen. Dan kan het nog net hier, omdat de orencontracten dan nog net zo vier binnen. Maar zat nou liek het, redden wij het om 30 juni om de centrale as, uw stuk, uw deel tot aan het spoorviaduct klaar te krijgen. Wat is vooruit met de handel? Vooruit met de handel, dat had de naam gekregen eigenlijk. We maken eigenlijk net eind van dit jaar, Santje september. Dan wordt het laatste stuk van de centrale as openen. En vooruit met de handel, 9 kilometer lang, willen we vol krijgen met handel uit Noordoost-Friesland. Dat is wordt op een sneurne, we hebben Santje september, de sneurnes, dan is het evenement hier. We hebben nu ook op achtergrond al beelden verzorgen. We hebben dat evenement houden. Dat wordt nog een heel skof, maar daarom maak je deze film gezegd, want wij moeten nog 9 kilometer vullen. We hebben inmiddels al 400 meter vol en we gaan nog geen reclame maken en we komen aan elke week bij hem waarom om mensen uit te nodigen en al zien te letten hoe ver we binnen. Het is de bedoeling dat we het gedeelte van de centrale Asbroeken wat nog net even is, wat aan zijn even wordt, over een traject van 9 kilometer waar we dan ter beschikking gaan om dat voor uw evenement te broeken. Ja, eigenlijk de kruising de Westereen van Waarden. Dat naar de centrale as al begint, nee, daar komt dat, maar dan de andere kant uit. Dus van de Westereen van Waarden naar Burgumta, naar het aquaduct. Santje september is dan heel erg fort, maar de tijd is altijd harder. Er wordt nog druk werk op stuit. Komt het werk wel op dit kleer? Nou, dat is een vraag die we zelf ook al gesteld hebben. Zou we hier wat om je zinners doen hadden, dan moet er zijn dan heel veel gebeuren. En dat zal wel heel spannend worden, maar we hebben vertrouwen in de mensen die er doorgaan en het zeggen dat het op tijd klaar komt. Wat zie je als organisatie? Ja, we als organisatie, ja, het moet nog vorm krijgen, maar wat we doen is eigenlijk een soort koninginnedij-braderie van 9 kilometer. Wij weten al, wij zijn al een jaar hier rond vergadering met mensen van de centrale as. En we weten dat de grootste markt in Nederland de boekenmarkt is van 5 kilometer. En ja, die willen wel eerst toestijgen en dat moet ik heel best lukken met de levendigheid hier in Noordoost-Friesland. Jou is eens wat voorbeelden.
Het is een heel breed verskaard wat we zien. Bedrijven die al heel lang bestaan, maar ook de aspirant-ondernemer, die misschien nog maar zo'n 8 jaar is, dat die ook zei van, daar wil ik ook bij wijzen, omdat je het letten van de handelsgeest die je heerst. Je bent instellingen, vereniging, muziek, alles kennen. De visboer kennen komen, de patatboer kennen komen, horeca kennen komen. Meesten die het rommelmarktspul hebben, die maken 4 meter in deze riegen krijgen. Dus het wordt een heel bond gezelschap. Wij vullen één van die categorieën in. Is de cultuur, dat is een soort theater. Er is sport, dat wordt eigenlijk een soort marathon over de centrala's. En er is ook nog hyperloopspul in het aquaduct. En wij binnen van de handel. En dat zullen we hier vullen, met z'n allen. Hoe kun je mensen gaan aanmelden? Nou, dat gaat vanzelf op een moderne manier. En dat gaat via de website die we in de loft gebracht hebben. Daar kun je zo wat ze nodig hebben. Ze kunnen 5 meter krijgen, kunnen 10 meter krijgen, kunnen 15 meter krijgen. En als ik gewoon ben, zeg je die 15 meter met de min, dan zeggen ze gewoon jouw zoon op 2 plakken van 15 meter. Dus wat daar belangrijk, het gaat u erom om die 9 kilometer vol te krijgen. Heb je nou al een beeld hoe het wezen moet op die 20 september? Een groot feest. Heel groot feest. Dat iedereen meedoen kan. Iedereen meedoen wil. En dat we Noordoost-Friesland zo heeg optillen kennen dat de rest van Nederland zei, maar steeds zien wat er gebeurt. Nou, dit is een automobielbedrijf. Wij doen onderhoud en reparaties aan auto's. Wij verkeerpen nieuwe en jonge gebruikte auto's. We hadden nog een tweede tak bij, dat is een bergingsbedrijf. Dus dat er meesten een ongeluk krijgen of een pechstenen, dat wij die weer veilig thuis krijgen. Nou ben je nog hartstikke jong. En zag je het bedrijf? Wat is de oorsprong van dit bedrijf? Nou ja, mijn ouders zijn hier meer dan 40 jaar geleden hier begonnen in een oude boerderij. En dat is langzaam uitgebouwd tot dit wat er nu staat. Ik ben zelf sinds 16 jaar hier in de zaak. En ja, we hadden toch wel heel wat bereikt hier in Waterswaard. Waarom is dit bedrijf in Noord-Friesland bleun? Wij zitten in Waterswaard hartstikke goed. Meestal weet u te vinden. Als je goede service en kwaliteit levert je, komen de meesten naar je toe. En dat is maar correct waar je zit, dat maakt het eigenlijk net zoveel uit. Mijn oren worden, dit is het beste plak op Ierde? Dat zou ik het helemaal zeggen, maar dat vinden wij wel natuurlijk. Wat zul je als autobedrijf Boersma op 20 september doen? Nou ja, wij zijn uitgenodigd op de handelsstritten te staan. Wij zullen ons bedrijf daar promoten, een stukje verkeer, een stukje werkplaats. En we zullen daar met een bergingsauto ter plekke staan om de meeste zin te leren van wat wij al hier doen. Hoe belangrijk is het om mee te doen bij de handelsroute? Ja, dat is gewoon zeer belangrijk voor u, om elk bedrijf zin te leren die hier in Noord-Friesland gevestigd is. Daar komt het natuurlijk een heel grote gemeenschap aan. En ja, zien laten kennen wat we doen al hier. Als collega's twijfel je, waarom moeten ze haar nog opjagen voor het evenement? Om zien te laten dat we daadkrachtig zijn hier in Noord-Friesland. Maar je bent met z'n allen toch hartstikke goed hier in Noord-Friesland? Natuurlijk, maar we moeten met z'n allen nog voller beter worden. En dat is het mooiste dat dit centraal als de leidt, dat we er iedereen de profijt van hakken. De as komt er mij vanwege de verkeersveiligheid. Hoe zorg je hem als bergenbedrijf in de dik aan? Nou ja, het wordt gewoon verkeersveiliger. Alleen er worden wel hogere snelheden maken op zo'n dik. 100 km per uur. De kans is liefst als er wat gebeurt, maar als er wat gebeurt, ja, dan staan wij wel klaar. En dat wij binnen 20 minuten zo'n dik weer vrij herkennen. Als er meestal met pech staan, dan nemen ze dat aan pechverplaatsing. Dan komen wij binnen 20 minuten, zorgen wij voor dat de auto's weer van de dik af binnen, van de centrale as. Wat voor rol speelt de centrale as voor je? Nou, die speelt om een betere bereikbaarheid van Noord-Friesland. Ook voor onze dorpen als Waterswaard is het gewoon heel belangrijk dat wij mensen die hier wat verder voort komen om die wel zo gauw mogelijk bij ons in Waterswaard te krijgen. Een goede bereikbaarheid ontstaat daar toch.
Wat betekent de centrale as voor je als bedrijf? Nou ja, voor ons als bergsbedrijf, het wordt al een stuk veiliger. Er zijn gevaarlijke kruispunten uithalen. Dus ja, voor ons als bergsbedrijf zullen er minder ongelukken gebeuren. Dus ja, minder werk voor ons. Dus wat dat onbelangrijk is de centrale as helemaal net zo positief voor je. Dat net, maar ja, we gaan voor de verkeersveiligheid natuurlijk. Dat is het allerbelangrijkste. Dat de mensen veilig naar A en B komen. En mocht het misgaan, staan wij natuurlijk paraat. Het is de bedoeling dat we elke week een prijsvraag hebben. En die wordt beschikbaar gesteld door een van de deelnemers die het mij doet al onder dat grote festijn op Santje September. De eerste vraag is eigenlijk, en daar kan je al hier om mij doen. Wanneer is het traject openen tussen de Westrijn en Dokkum? Wanneer mochten daar voor het eerst auto's rijden? Als je denkt het antwoord te weten, dan kan je dit opsturen via het internet naar prijsvraag @vooruitmijdehandel.frl. Er zijn 3 prijzen te winnen. Een cadeaubon, een goodie-tas, een goodie-bag zoals ze dat zien, met inhoud van de centrale as en een douanetas. Dus vooral mij dwaan. Zo zijn we aan het einde komen van een hele spannende opname, want weer de eerste keer. Wat ben wij eigenlijk van plan? We willen elke week ben je mij waarom komen met nice over uw grote evenement. Hoe nemen we het alweer, uw evenement? Vooruit met de handel, Oerdas. Hoe dat? En Willem, Ja? we zien de sterren, hè, vooruit met de handel. Ja, het staat helemaal op uw clubkar, uw centrale askar. Wat willen we nou eigenlijk graag bouwen? Want zo'n volk kreeg Als ik het realisation heb en ik het enthousiasme zie van alles wat er omheen. Eigenlijk ben ik bang dat we misschien wat meer ruimte houden in 9 kilometer. En wat doen we dan? Doe haar strakjes zien we zijn. We hier al wat vol. We hadden het begin vol en het einde vol en we zetten alleen maar de opvulling tussenin. Dus daar kan iedereen zich bij mij doen. Dus jou je hem op. 4 meter, 10 meter, 15 meter. Alles kan. Alles wat we er wel op hebben. En Bouke, wij mogen we ons aanmelden? We moeten ons aanmelden op de site www.vooruitmetdehandel.frl. En ik geloof dat hij een punt is gemaakt, hè? Het zit erop de eerste keer. Bedankt voor het zien. En ooit naar je weekend.